Ja, ik was er zelf eigenlijk een beetje verbaasd over. En ik ga daar ook nog eens even over praten met de Nationale Ombudsman. Want hij heeft, de ombudsman en de kinderombudsman hebben in de afgelopen jaren, denk ik, heel terecht aandacht gevraagd voor die armoedeproblematiek. En dat is ook de belangrijkste reden waarom wij, wat is het inmiddels, 3 weken geleden, Carola Schouten en ik hebben aangekondigd voor alle BES-eilanden dat we het sociaal minimum gaan verhogen per 1 januari en brengen op het niveau waarop het ook echt moet zijn, volgens het rapport van de commissie Todé, per 1 juli aanstaande. En dan wordt het sociaal, het minimumloon wordt dan $1750. Dus daarnaast hebben we aangegeven dat we gaan investeren in extra geld voor kinderen. We hebben aangegeven dat we alle uitkeringen gaan verhogen, zoals de AOV. Er komen extra middelen voor openbaar vervoer om die te verhogen. En weet je wel, weduwe- en wezenpensioen gaat omhoog, AOV, ABW. We gaan investeren extra in openbaar vervoer, €700.000 ieder jaar weer. De voedselbank krijgt een structurele bijdrage van €300.000. Dus eigenlijk al die maatregelen die ook structureel zijn, en dus ieder jaar opnieuw, niet eenmalig, maar ieder jaar opnieuw, daar vraagt de ombudsman naar, maar die hebben we in feite nu gedaan. Dus ik wil echt graag met hem daarover in gesprek van wat is het nou wat je mist? Want we hebben eigenlijk alles wat de commissie Todé gevraagd heeft, daar hebben we nu invulling aan gegeven. En daarmee ook echt een grote stap gezet in het bedwingen van de armoede op de Waddeneilanden. Ook terecht, dus wij gaan versneld op alle eilanden 465 sociale woningen bouwen. En betaalbare koophuizen, dus huizen die ook betaalbaar zijn voor mensen die op het eiland wonen. Dus ook op dat vlak wordt heel erg geïnvesteerd. Ik vertelde net dat ik op Saba heb ik een woningbouwproject. Nou, ik zei het bijna geopend, want het is ongeveer deze weken dat de mensen erin kunnen. En daar gaan we ook door met bouwen. Er is een akkoord gesloten, ook op Saba, om aanvullende huizen te gaan bouwen. Datzelfde geldt voor Sint-Eustatius en voor Bonaire dus ook. Dus ja, we zijn al aan het bouwen geslagen, maar we gaan ook door met het bouwen van sociale huur en betaalbare koopwoningen. Uiteraard natuurlijk samen met de eilandsraden en de bestuurscollege. Dus nogmaals, ik ben ook echt verbaasd over wat hij schrijft. Niet omdat het. Ik snap het als hij zeg maar, dit rapport 2 maanden geleden had uitgebracht, want toen waren we nog niet zo ver. Maar inmiddels hebben we al dit soort maatregelen daadwerkelijk ook ingevuld. Dus goed, ik moet er nog eens even met hem over spreken. Maar ik denk dat hij zijn rapport vooral terugkijkt naar een terechte opmerking, namelijk dat het veel te lang heeft geduurd voordat dit geregeld was. Maar het is nu wel geregeld.